En de deelnemers gaan op weg naar de baan, dames en heren. Deelnemers, start vrij. En de headset mag wel ietsje harder. De NAC Cafetaria de Schansen niet op prijs. Geschrapt is paard nummer 8, Zoe ter Sijpen. En de deelnemers moeten nog één keer indraaien, want daar was de starter niet tevreden mee. Favoriet is paard nummer 2, Ella Genie, Fred Handelaar. En dan gaan we deelnemers op weg naar de baan alsjeblieft. Paarden gaan naar de baan toe. De start is gevallen. Paarden zijn weg en Ella Genie heeft een geweldige start gehad. Eén deelnemer heeft een hele vreselijke start gehad. Dat is Love is in the Air. Die is zelf ook in the air, in de lucht dus. En zo gaan de deelnemers op weg naar de linkerbocht. Leiding is in handen van Ella Genie aan de buitenkant onder druk nu van Crème de la Crème. En Crème de la Crème gaat voorbij. Zo gaan de paarden de bocht door. Crème de la Crème neemt de leiding over op de tweede plaats Ella Genie. En die maakt een paar mispassen. Springt nu weg en op de tweede plaats komt... Uitgeschagen paard nummer 2. 2 galop. Ella Genie is eruit. Op de tweede plaats komt nu uit This Devil in Disguise. Zo gaan de paarden nog 3 ronden afleggen. Leiding in handen van Crème de la Crème. De Devil in Disguise. Derde plaats daarachter. Mooie start gehad. Callisto Kingstie. Vierde plaats daarachter Sjoerd van der Galië met Bingo Ricardo. Vijfde plaats daarachter ligt Wim Brouwer, de directeur van onze amateurclub. De voorzitter met Sessa. En daarachter nog 2 combinaties. Voorlaatste plaats is voor Celtic Boko en Samantha Stolker. En de laatste plaats is weer aangesloten Love and Dear. Ze gaan een paar naar de linkerbocht door en de leiding is in handen, makkelijk in handen van Crème de la Crème en die drukt het tempo. Crème de la Crème, daarachter Devil in Disguise, daarachter op plaats 3 volgt Callisto Kingstie. Ze gaan een paar naar de linkerbocht door, vierde plaats daarachter is nog altijd voor Sjoerd van der Galië met Bingo Ricardo. Verandert voorlopig weinig. We hebben straks nog 2 ronden te gaan als we de finish passeren. Het tempo is duidelijk naar beneden gegaan. En de paarden zijn voor de tribune. En de leider is nog altijd Crème de la Crème. Loopt hier altijd goed op de baan van Leek. 2 ronden te gaan. Nog 2e plaats erachter. Devil in Disguise. Met de dame die hem ook altijd traint. Daarachter op de 3e plek aan de relingzijde. Volgt dan Hilda Hofstra met Callisto Kingstiep. En aan de buitenzijde staat ze nu onder druk. En werd ze ook gepasseerd inmiddels. Duidelijk gepasseerd door Celtic Boko. Want die is onderweg naar voren. Celtic Boko schuift op naar plaats 2. En zo zijn de paarden weer in de rechte lijn overzijde. Blankendaal heeft even opzij gekeken. Keek precies in de neusgaten van Celtic Boko. Want die ligt inmiddels 2e. Daarachter op de 3e plaats Devil in Disguise. 4e plek aan de buitenzijde. Proberen ze wel dichterbij te komen. Maar het gaat nog niet echt. Want het tempo vooraan gaat omhoog. En zo gaan ze de linkerbocht door. Leiden nog altijd Crème de la Crème. En zo komen ze de rechte lijn voor de tribune weer in. Het zijn korte rechte stukken. Een hele korte bochten. Het is eigenlijk een hele korte baan. En daarom doen ze 3,5 ronde. En zo gaan ze zo weg naar de laatste ronde. En het tempo nu wel volwassen. Crème de la Crème. Buitenzijde daarnaast op de 2e plaats ligt Celtic Boko. 3e plaats Devil in Disguise. 4e aan de relingzijde gaat weer binnen door naar voren. Bingo Ricardo. 5e plek aan de buitenzijde is voor Callisto Kingstiep. En zo zijn ze op weg in de rechte lijn overzijde. Daarachter gaat naar het 3e spoor. Sessa. En daar achter Love is in the Air. Op weg naar de laatste bocht. En een ruime lengte voorsprong voor Crème de la Crème. En weer kijkt Blankendaal om. Hij heeft nog nooit zo vaak omgekeken in 1 koers. De slager uit, waar was dat ook alweer? Het was een plaatsje in Noord-Holland. U gaat het me straks zeggen. Harry, waar was dat? Warmhuizen. En zo zijn we alweer halverwege de laatste bocht voorbij. De slager uit Warmhuizen, die ligt vooraan. En hij heeft nog altijd een lengte voorsprong met Crème de la Crème. En ze gaan op weg naar de streep. En het is nog altijd een lengte. Het is een halve lengte. En hij wint hem. Crème de la Crème voor Devil in Disguise. En 3e, dat was Kloos. Of Celtic Boko. Of aan de buitenzijde nog Willem Brouwer. Maar die gaat sowieso naar de finale met Sessa.
Daar komt de winnaar al aan, dat is paard nummer 5 geworden. Crème de la crème. Paard wordt getraind door Geertje de Leeuw. Bezit van Ilke Kruis. De rijder is Martin Blankendaal. En de winnaar de tijd 1:25.5. En een paard dat het inderdaad hier altijd goed doet in Leek. Want ook vorig jaar kon deze Crème de la crème hier de koers winnen. En wellicht dat hij het vandaag nog beter kan doen als hij straks in die finale. En dan zeg ik eventjes, dat is het de zevende koers om de Leekster tak. Dan zal de burgemeester hier de Leekster tak komen uitreiken. En wellicht dat Crème de la crème en Mart Blankendaal die dan ook kunnen winnen. En nu mag Mart eerst alle schouderklopjes in ontvangst nemen van onder andere eigenaar Ilke Kruis. En dan loop ik even tussen de mannen door. Maken we eerst even een foto, dan gaan we dan even praten met Mart. En met Ilke denk ik ook even, Ferdinand, want de Unitrot-veiling komt eraan. Oké, doen we dat nadat we even met Mart hebben gesproken. Want Mart, je zegt lekker tegen de mensen. Het was denk ik ook een heel lekker ritje. Het was een lekker ritje. Kon mooi het tempo een beetje bepalen. En, ja, het is toch een beetje seriefinale. Komen ze niet te vroeg. Met het achterhoofd dat ze misschien nog een keer moeten. En, ja, maakt het super af. Maakt het super af en je kon echt ook het tempo echt stilzetten? Ja, nou ja, ze kwamen niet, dus dan hoeft hij niet harder in. Daarom heel slim gereden en dan heb je nog wat in de tank voor zometeen. Hoe denk je vanuit de tweede band? Nou, gas geven. Gas geven. Nou, dan zien we het. Als je de beste hebt, inderdaad, moet je gas geven. Dat is de wijsheid die er altijd is. Dan mag je zo meteen voor gaan rijden. En dan komt hier Ilke Kruis aan. En die moet straks nog rijden. Maar is ook de man die misschien voor de mensen die al langer op de koersbanen komen van een tijdje niet zijn geweest. De man van Action Squatter. Maar ook de man van de Unitrot-veiling. En kun je ons daar iets over vertellen? Nou ja, het is zo. We hebben 73 aangemelde jaarlingen. En daar zijn we bijzonder content mee. Er zijn niet zoveel jaarlingen meer als vroeger natuurlijk. Maar die 73 kunnen we toch, denk ik, een goede veiling van houden. En nou, vorig jaar was de veiling al beter. En ik verwacht dit jaar, we hebben goede paarden, goede gefokte paarden, goede pedigrees. Ik verwacht er heel wat van. Dan verwacht ik er ook een boel van. Maar waar is dat en wanneer met name? Nou ja, het is weer in Drachten. En dat is in het paardencentrum. En ja, daar hebben we de paarden hebben we daar lekker los. Anders natuurlijk zouden we het wel in Wolvega houden natuurlijk, het paard Walhalla. Maar ja, in Drachten hebben we die faciliteiten, die zijn gewoon beter. We kunnen de paarden lekker loslaten, die paarden laten hun zien. En dat vinden de mensen leuk. En ja, een paard die het zich laat zien, kan je ook verkopen. Snap ik. En dan wil ik er nu naartoe. En welke dag is dat? Nou, als ik nu zeg welke datum, weet ik het zo niet eens. Maar 14 oktober. 13 oktober. 14. 14 oktober horen wij. En dat weet de man aan de overkant absoluut, want dat is de veilingmeester. En die, als hij met zijn hamer slaat, dan gaan de prijzen omhoog. Dat is goed voor de fokkers. Voor de kopers soms wat minder natuurlijk. Maar het is wel belangrijk natuurlijk dat er zoveel jaarlingen zijn. 73 jaar, dat is een heel mooi aantal. Ja hoor, daar zijn we best tevreden mee. We dachten eerst, er waren eerst veel te kort. Maar de mensen die willen hun paarden, die fokken, willen het toch verkopen. Ze hebben ook een goede kans natuurlijk, want ze worden daar verkocht. En we zijn er erg blij mee. Dan is er meestal ook zo'n duimdikke catalogus. Komt die dit jaar ook? Ja, die hebben we elk jaar. En die catalogus, nou ja, ik vind het eigenlijk. De catalogus vind ik eigenlijk een van de mooiste van Europa. We hebben overal veiling, Berlijn en in Frankrijk. Maar die catalogus die is geweldig, vind ik. Die is, is in kleur, die is geweldig in elkaar gezet. En vind ik eigenlijk een van de toppers wat dat betreft van Europa. En die kan ik dan verkrijgen op de verschillende koersbanen? Die kan je straks al krijgen in Wolvega, Groningen en bij Henk Hamming natuurlijk. En ze kunnen zo wel krijgen. We hebben de tijd zat voor. Dat is mooi. Dan gaan de mensen ook nog even surfen naar www.unitrot.nl. Want daar kunnen ze ook al die 73 jaarlingen zien. En kunnen ze ook precies weten hoe ze in dat Fries Congres Centrum in Drachten moeten komen. Dus dames en heren, 14 oktober, dan moet u absoluut in Drachten zijn. Want wellicht koopt u dan zo'n geweldig paard als Crème de la Crème die de koers net heeft gewonnen. En nou kijken we omheen. Maar iedereen is al weg. Ilke, gefeliciteerd daarmee. Dankjewel. En Ilke koopt ook daar hele goede paarden altijd op Unitrot. En u ziet hem straks nog zelf in actie als rijder. En ook dat doet hij bijzonder goed.